Dit is een videoproductie van inmil.nl en de Nije Krant. De volgende act voor jullie, de het een mooie naam, in jullie boekje staat De Kliek. Heeft niks daarmee te maken. Het is namelijk De Kliek van Annemiek. Dus ik wil graag Engsel vragen dat ze de debuutmars willen spelen voor De Kliek van Annemiek. Goedenavond, Mil! Wij zijn De Kliek van Annemiek. En ik wou graag beginnen om de proclamatie te citeren. Ten achtste, onze vrienden uit de Erpelkuil mogen niet ontbreken. Ze zullen weer een hoop hebben te breken. En hier staan we dan. Allereerst mijn complimenten voor het prachtige Pinsterpaar hier in Sint-Hubert en het gevolg. En ik moet zeggen, ik ben eigenlijk een stiekem een beetje verliefd op Emmy. Wat een kleurrijke en frisse verschijning is dat, zeg. Maar goed, ter zake, onze act. We doen een one-liner show voor de gelegenheid omgedoopt tot een handliner show. Korte grappen en we hopen een beetje tempo erin te houden. En we worden ondersteund door onze vaste drummer. De man die beter slaat als Badr Hari. De man die is geboren met een stok in zijn mond. De Messi van de drums, Patrick Bos. En de mannen die achter mij staan, die stellen zichzelf nu voor. We beginnen met ronde 1, de voorstelronde. Het woord is aan Bart. Ja, we dachten we doen allemaal een mooi pakje aan. Maar dat is ons pakje aan. Bart is de naam, maar laten we beginnen met een makkelijk grapje. Waar ligt een dom blondje als ze net seks heeft gehad? In de weg. Goedenavond, ik ben Kenneth, als in het Kenneth. Ik ben het oudste van dit stel. En trouwens, over oude mensen gesproken. Hoe noem je een pensioen van 65? Een pensioengat. Goedenavond, ik ben Teun. Ik ben 34 jaar oud, maar dat kan volgend jaar zomaar weer anders zijn. Dan ook iets over mezelf. Het grote verschil tussen mij en mijn vriendin. Zij heeft een klein hartje en ik een hart kleintje. Dan gaan we nu verder met ronde 2, de algemene ronde. De jongens maken wat algemene grappen en we beginnen met Teun. Ik heb nog een aantal zieke grappen. De een ligt thuis op de bank, de andere is al naar de dokter. Op onze grappen staat geen maat. Dat is nog beter dan engselen, die kunnen geen maat houden. En als jullie nou denken, die drummer hier op het podium, die kan er ook niet veel van. Dat komt door zijn bekkeninstabiliteit. Ik heb eigenlijk al een slecht geheugen, zolang ik me kan herinneren. Alzheimer en diarree, echt een slechte combinatie. Je rent wel, maar geen idee waar naartoe. Heb ik nou eigenlijk mijn Alzheimer grapje al gemaakt? Hoe kan je zien dat een stotteraar een bord spaghetti heeft besteld? Niemand? Je hebt de hele tafel vol flesjes spa staan. Spa, spa, spa. Ja, je moet het soms uitleggen. Maar jullie denken, we praten hier maar hard. Maar ik gebruik shampoo met extra volume. Komt er leuk, hè? Waarom heeft een nijlpaard altijd seks onder water? Het valt nog niet mee om 7 kilo kut nat te maken. Ja, dat is Bart, dames en heren. Weet je dat uit onderzoek is gebleken
dat één op de drie mannen net zo geil is als de andere twee. Het is rood en het heeft 7 deukjes. Het maagdenvlies van Sneeuwwitje. Dat laatste ook hevige ruzie met Fleur op. Ho, niet normaal. Maar gelukkig hebben we nog een bloemstukking kunnen treffen. Ja, grap over bloemen. In het Engels zijn ze nog flauwer. We gaan verder met de derde ronde, de fotoronde. We hebben een paar spannende foto's voor jullie op weten te duikelen. En op basis van die foto's maken de mannen toch een paar, ik kan wel zeggen, pikante grappen. Het woord is aan Teun. En dan komt ook de eerste foto. Oh. Hier zien we Annemiek met een hond. Haar zus was meer liefhebber van de poes. Er is toevallig een foto van Annemiek met een rok aan. Thuis zet ze altijd de broek aan. Mooi, hè? Hier zien we Annemiek in gelukkigere tijden. Maar hier zie je ook dat plastische chirurgie Han de laatste jaren heel goed heeft gedaan. Hé, hey, dat is Barney. Dat is Han. Je was op het vrijgezellenfeest van Han. Toen ging Han solo. Zie je wel, carnaval is voor Han en Annemiek een must. Ja, hier was de relatie al tot het nulpunt gedaald, zo te zien. Maar het lijkt wel carnaval, maar hier komen ze van een koude kermis thuis. Bram Geurs, dames en heren. Niemand kent hem, denk ik hier, maar maakt niet uit. De een houdt van oraal, de ander van vaginaal. Bram Geurts, instrumentaal. Bram heeft trouwens zijn muzikaal talent leren kennen tijdens het eten van een broodje met veel saus. Best sneu eigenlijk voor Bram. Hij was nooit lead-gitarist, nou speelt hij weer tweede viool. Hier heb je trouwens Hans en Grietje. Ja, toen had ze die spits al. Ja, dames en heren, we zijn er weer toegekomen aan de laatste ronde, de bokkenronde. Het gaat over alles en iedereen hier, de prins, prinses en het gevolg. Dus we gaan het zien. We beginnen met... Ja, Bart. Hé, die nar, hè? Is dat een van de Vermeulen? Dat is nu een paard, maar vroeger een veulen. Nee, nee, voor deze Emmy geen awards. Als ze een scheet laat, dan hoort het in Keulen. Ja, ja, die Emmy Vermeulen. Hans, zijn volgende baan is bij de Joma.
dan krijgt hij een veel beter salades. Maar het maakt voor Han niet uit hoe vaak hij van baan wisselt. Hij houdt nog steeds dezelfde baas. Annemieke die zit in de ICT. En ze kan ook heel erg goed computerspellen. C-O-M-P-U. En Bram, je had erbij moeten zijn in de kleedkamer. Niet normaal. Hij doet zijn naam al eer aan. Geurts. Ah, Kemijnskeel, ik maak hem gewoon Wientjens. Ja, Han en ik zijn echte vrienden. En samen gingen we vaak vrouwen versieren. Ik had de looks en Han had een vriend met de looks. Van de week was Han een uur stijf. Daarna heeft Annemieke maar uit de vriezer gehaald. Bram Geurts, nu succesvol jeugdtrainer bij Mil. Wij wisten al lang dat teams beter presteerden met hem langs de lijn. Han viert eigenlijk veel liever carnaval in Estre. Hij heeft nog nooit zo lopen bokken als dit jaar. Annemiek daarentegen is een geboren bokkerin. Die liep altijd al mijn lange sik rond. Ja, dames en heren, dat was hij weer. Applaus voor de heren en tot morgen.